Het rood symboliseert ook het goddelijke. En het rood van de mantels symboliseert ook het goddelijke. En als je een Onze Lieve Vrouw ziet met een blauwe mantel, of een persoon met een blauwe mantel, is dat symbool voor het menselijke. Ieder icoon heeft ook een titel. Meestal is dat in een taal die wij niet kunnen lezen. Een of andere taal uit de Oosterse kerken. Maar Maria heeft hier nu wel een beetje aangepast en de titels in Nederlands gezet. De heilige Clara van Assisi, de heilige Franciscus. Maar op die iconen die de Bijbelse tafereel voorstellen, daar, is de titel altijd in dat raar Cyrillisch schrift. Dus dat hier, we beginnen met een oude plank, we scheiden niet op een schilderij. Nee? En dat wordt beplakt met doek. En dan wordt dat met krijtlagen erop gelegd. En dan wordt dat gepolieerd. En dat is al een heel, heel eindwerk. Allee, voordat die plank klaar is, vooral dat... Dat we dan kunnen beginnen schilderen. Hé? En dan wordt dat gefixeerd. De grondkleur van het gezicht, van de waden, van het haar. Dan de oplichting, het gezichtje dat we proberen te krijgen. Door veel okelaarsjes. Zodanig dat die neus, dat kindertje, dat die wangetjes, dat er meer uitkomt. Dan nog meer oplichting met wit. Ook de gewaden worden tot meer opgelegd. Dan worden er hier glasjes gegeven. En dan uiteindelijk de afwerking met rood.